dit opwindend? Voor een onderzoeker zoals ik wel, ja. De gemiddelde mens zal er niet warm van lopen, maar een onderzoeker die ziet meteen wat hier staat, ja. Wat ik doe is een centreerblokje erin zetten. Ja, dit is wat ik graag wil zien. Nou is het boorkerntje is blijven staan. Dat betekent dat ik een boorstaal heb geboord die geen breuk heeft van binnen. Dat ik niet toevallig door een breuk in de balk ben gekomen. En voor de datering is dit het mooiste. Kijk, daar heb ik een haakje voor. Die steek ik er langs, helemaal naar achter. Dan moet je hem draaien en nou breekt hij af. Dan hoor je knak, knak. Kijk, en daar komt hij. Nou zie je hier het spintal zitten. Dus op dit moment ben ik als onderzoeker al blij, want als ik spintenhout heb bij eikenhout, je hebt hooguit een 20, 25 spintringen. Dus als ik de eerste spintringen heb, dan weet ik al vrij nauwkeurig wanneer dit hout gekapt zal zijn. Dus dit is een geslaagde boring. Hier ben ik heel blij mee. Als je dan in een boerderij als deze ontdekt dat niet alleen de binten van eiken zijn, maar dat de liggerbalken van eiken zijn, dat hier het draaghout van eiken is, dat er een gestapeld juk op staat, een laat-gotisch gestapeld juk, en dat is ook allemaal eiken. Ja, dat is onwaarschijnlijk gewoon. Dat is echt onwaarschijnlijk. Ik betwijfel of we er nog een tweede van gaan vinden. Het is een monument en het is een bibliotheek van kennis. Ja, als je wil weten hoe er in die tijd werd gebouwd, hier staat hij. Ja, dit is cultuurhistorie. Ja. Dit hoort ook echt bij de Friese traditie. Dit is natuurlijk niet zo dat je een importerend land hebt gehad die wat hout aannam. Maar Friesland was in het hout heel belangrijk. Zowel in de bouw, in de scheepsbouw, in de schippers. Dus alles draaide om dat hout. Dus ze gingen het wel overal halen, maar ze waren ook meesters in de verwerking. Dat maakte het natuurlijk nog veel bijzonderder. In die tijd waren er schippers, Friese schippers dus, die wel 5 keer per jaar op en neer naar Noorwegen voeren om hout te halen. Dat was echt een hele beroepsgroep die daar dag in dag uit mee bezig was. Ja, nou krijg je het dat je in een uniek Fries monument woont. Wisten je dat? Nee, dat wisten we zeker net. Maar we wisten wel dat het altijd weer, maar verder gingen we er nooit achter hoe dat nou precies was zo. Het is uniek dus, hè? Het is zeker uniek. Het besef is er, dat komt langzaam, zeg maar. Paul die stond hier te springen op een heersalder toen het ontdekte, maar wij dachten, ja, wat een gekke man. Maar hij had het ontdekt en ja, nou geven wij er ook wat in mee natuurlijk.